Grote Heide, met dubbel O, in Venlo. Daar zien we ook eens geweest. Daar doen ze met de windhonden, doen ze redelijk hilarisch destijds. En hier zien we bij het honk van het Akkerman schilder. Charterie. Kijk, en daar zien ze... Goedemorgen. Goedemorgen. Bent u een akkerman? Ja. Ja. Goedemorgen. Goeiedag. Ron Keisler. Nog een keer. Ron Keisler. Hoe schrijf je dat? Keislir. Ja? Ja? Uit welk land komt die naam oorspronkelijk? Voor de helft uit Schotland, voor de helft uit Frankrijk. Oké. Waarschijnlijk met de oorlog dat zo gekomen is dat er een Schot naar Frankrijk is gegaan en daar zijn vrouw heeft ontmoet. En door Napoleon de naam, achternaam, samengevoegd in Schots en Frans. Dat klinkt alsof ooit iemand in de familie dat een keer een beetje heeft uitgezocht. Ja, dat is door een verre familielid van mij uitgezocht. Ja. Nu we het toch over een Schot hebben. Ja, nog even. En we mogen weer. Ja? U kijkt er naar uit? Ja. 's Winters doen we meestal binnen het luchtbugschieten. Maar dit is toch wel fijner. Ja. En wie heeft u Dat is mijn jongste zoon. Ja. Die is 12 en die doet hier luchtbugschieten. Is ook een akkerman, tamboer. Ik ben zelf commandant van de akkermannen. En buksmeester. Oh. En nu, U heeft een aantal belangrijke functies. Ja, en als niet-Venlonair ben je toch wel aan het gekomen. Ja, ik dacht al zoiets te horen, ja. Want oorspronkelijk kom ik uit Den Haag. 26 jaar geleden in Venlo terechtgekomen. En op een gegeven moment lid geworden van het Akkermansgilde. Hoe kwam u in Venlo terecht? Door een relatie. En die is helaas voorbij gegaan. Maar toch hier gebleven. En ik werkte in het Altwijshoes. In het stadje. Ja. Venlo. Dus ja. Midden in Venlo? Ik rolde van het een in het ander. En bij de Jokers Toekomst natuurlijk. En later bij de Jokers, bij de Prinsenkapel nog gezeten. Nou, dan... En toen hier naar de Akkermansgilde, dus ja. Dan heb je de... Ik ben wel ingeburgerd. Precies, die inburgeringscursus bent u met glans... Heeft u met glans doorstaan. Uiteindelijk weer een nieuwe partner gevonden. Ja. Hè? Want anders dan daardoor stond hij hier niet. Naar Reuver verhuisd, want zij woonde in Reuver. Maar helaas 5 jaar geleden overleden. Oh. En nu doen we het samen. Goh. Ja, toevallig heftig. Is ze vandaag 5 jaar overleden. Dus het was wel, we zijn ook net even naar de uitstrooiplek geweest, bloemen neergezet. En daarna moet je wat anders gaan doen, want anders dan blijf je te lang hangen daarin. En we hebben het een plek gegeven. We missen er nog elke dag. Maar ja, het moet. Dus dan gaan we hierheen. En dan gaan we hier allerlei dingen doen. Ja. Hoe heet de mama? Peggy. Peggy Brahms, ja. Was ze ziek? Ze had leverkanker. En dat werd in mei 2017 ontdekt. En toen was de kapsel al geraakt. Dus ze konden geen ander lever meer erin zetten. En toen was het in november 2017 dat we te horen kregen dat er niks meer aan te doen was. Goh. En toen hebben we daar 21 januari 2018 heeft hij er eigenlijk gevonden. Alleen ja, hij is gewoon eigenlijk naar school toe gegaan en dacht dat mama wel weer wakker zou worden. Ja. Dacht je dat ze lag te slapen? Mm-hmm. Ja. Lag ze in bed? Ja. Want ze was natuurlijk ziek. Ja, Goh. en de ene dag was ze er beter aan dan de andere dag. En s'avonds ben ik want ik moest 's morgens om 5 uur beginnen. Dus s'avonds bracht ik haar naar bed. Ik zeg, morgen om 9:30 ben ik terug. Dus dan, en dan deed ik er een ontbijtje altijd maken. En ik kwam terug en toen was ze er niet meer. En ze is
na verluidt, zondagsavonds overleden. Is de tumor gescheurd. Dus ze heeft heel weinig pijn gehad, gelukkig. Maar ja, de klap was des te harder. Je wist dat het Je hebt eraan niet echt- kwam. Maar je hebt niet echt afscheid kunnen Je hebt nemen. niet- nee. Hey, en die plek waar haar as is uitgestrooid, Ja. dat moet dan een bijzondere plek zijn voor jullie Nou, allemaal. we hebben het bij het crematorium. En dat was een plek die we zelf hebben uit moeten zoeken. Want ze had alles zelf geregeld. Behalve die plek niet. Want daar was ze nog helemaal niet aan toe. En als je haar foto's zag nemen. Want ze maakte zo'n 30 foto's per dag van zichzelf. Ja, en dat ging ze bewerken en alles. Maar dan was het dus dat ze ergens een boom waar één stronk, waar twee bomen uitkwamen, zeg maar. En daartussen ging ze dan staan en dan zei ze: Ron, maak een foto. En stom toevallig, Ja? bij de uitstrooiplek die wij zeiden van daar moet ze komen, staat zo'n boom. En daar hebben we er dus hebben we daar uitgestrooid. Dus we kunnen ook nooit missen van waar lag ze ook alweer. Want we kijken naar de bomen en daar ligt ze. Ja. Nou ja, goed. En dan gaan we een paar keer per jaar gaan we daarheen om bloemen te zetten. Hebben jullie bloemen gezet vandaag? Ja? Zoeken jullie samen uit? Nou, meestal hij. Maar we hebben bijna wel dezelfde keus. Oké. We weten wat mama mooi vond, dus. En dat zijn altijd rode rozen. Ja? Ja. Hey. Dus jullie zijn nu echt een twee-eenheid? Ja, dat kan je wel zeggen. Ja? We doen bijna alles samen. Alleen hij zit bij een theatergroep in Reuver, puur. Oké. En, Dus je en acteert. daar is papa niet lid van. Ja, dat is... Hoe leuk is dat? Dat is nog best wel leuk. Ja? En wat voor rollen speel jij het liefst? hij is, Meestal hoofdrollen. Echt waar? ja, hij is wel eentje. Hij is begonnen als figurant bij de film Anna. Die moet in maart komt de première. En wie heeft die film geregisseerd? Oeh, Jentel. Jentel. Ja. Vertel eens, waar gaat die film over? Over een school Ja? dat vroeger dan fabriek was. En dan krijgt een jongen, die wordt in één keer in een nachtmerrie, wordt die wakker. En dan is er een vrouw die daar vroeger heeft gewerkt, staat er dan in één keer voor hem en dan komt er een brand en dan proberen ze te ontsnappen. Spannend. Die school staat toevallig niet in Reuver, of wel? Ja, ja. Is dat het Grescollege? Ja. dat Daar dacht- zit hij. Oh, En, zit jij op die school? Daar is hij de HAVO aan het volgen. Oké. En daardoor werd er figuranten gevraagd voor die film. Dus die is daar mee gaan doen. En En welke figurant ben je? Wat speel je? Of wat, Een klasgenootje. een klasgenootje, oké. Ja. En daarna is hij dus eigenlijk daar heb je dus theatergroep Puur. En daar is hij door die film eigenlijk daar ingerold. En toen is hij gaan kijken op een dinsdagavond en hij vond dat leuk. Ik zei, nou dan ga je dat doen jongen. Als jij dat wil, dan doe je dat. Ja. Dus nou ja, dat heeft hij gedaan. En nou met de kerst hadden ze dus een kerstdinnershow. En het meisje met de zwavelstokjes. Oh ja. Oude sprookje Ja. hebben hun dus helemaal nagedaan. En ja, dat was fantastisch. Leuk man. Wat is nou het leukste aan acteren voor jou? Dat je jezelf helemaal kan verliezen in zo'n Ja. rol? Ja? Mhm. Oefen je dan ook veel thuis? Ja, als het moet dan doe ik dat wel. Ja. En dan moet pap Pap is dan de zitten tegenspeler of tegenspeler? Ja, of tegenspeler. En nu zijn ze bezig met de Griezelbus. Dus een nieuwe. Gaaf. Ja. Leuk man. Ja, en dan op zaterdag hier 's middags normaal het schieten. En op zondag de bondsfeesten en het OS. En dan speelt hij dus snaretrom bij de drumband. En ik ben dan de commandant. En op zaterdag, ja, nu zijn we dus de platen die kapot zijn geschoten door buitenstaanders. Wat wel eens gebeurt. Die zijn we aan het opmeten dat dat
Dan gaan er van die mafkezen die gaan dan... Nou, kijk, we hebben daar natuurlijk altijd wel een ander ding op als wij meeschieten, want wij leggen daar het geweer op. Ja, Als er buitenstaanders zijn, dan komen er anderen op en dan worden die vast, dan ligt het geweer vast. ja. Maar het gebeurt wel eens dat het iemand net te lang is of hem verkeerd het geweer opschuift. En dan wordt de plaat geraakt. Ja, goed, dat kan gebeuren. Shared habits. Nee, ik dacht dat het vandalisme was. Nee. We hebben gelukkig, ik kan het hier niet afkloppen, maar Ja, dit is heel een weinig, soort van hout, hè? heel weinig vandalisme. Oké. Want ja, dit staat normaal gesproken gewoon zo open en bloot erbij natuurlijk. Dit hek gaat wel dicht, gaat op slot. Maar ja, je ziet hoe hoog het is. Ja. Dus ze kunnen altijd erbij. Maar ja, dat doen we dus in de wintermaanden, het onderhoud. En we mogen nog, want dit zijn dan de kogelvangers. Maar we mogen 12 keer per jaar, mogen wij van de gemeente Venlo, in de open lucht schieten. En dat willen we dus ook gaan doen. En zeker met het OOS, omdat bij het OOS schiet je niet op kogelvangers. Nee. Dus dan heb je in één keer weer last van de wind. Ja. En dus wij willen dan met de team die het OOS gaat schieten, willen we dus toch wel een paar keer oefenen in de open lucht.